Het centrum van De Jouwer is de Oude van goed 2,6 miljoen euro opknapt. De grootste verhoring is dat het voor boordse mensen makkelijker worden is om bij de winkels te komen. Nou, wanneer je goed kijkt, de brug die is verhoogd en verbreed. Daardoor kunnen de sloepjes makkelijker naar binnen komen hier in de kolk. Aan de andere kant van de brug zijn aan weerszijden kleine terrasjes gevormd. Dus dat is de gezelligheid vanuit de jachthaven zie je dan gelijk al. Hier langs de kant hebben we een soort boulevard gekregen waarop je rustig kan zitten en kan genieten wat er hier in de kolk gebeurt. En aan de andere kant is er ook een aanlegstijger gekomen waar ook voor elektrische sloepen een oplaadpunt zit. Onder het oorruim van het centrum binnen de parkeerplakken ompakt en flink uitwaaien. Als we hier naar de overkant kijken, dat was grasveld met een klein strookje met parkeerplaatsen. Aan de andere kant was het parkeerplaatsen en er stonden de auto's zeg maar in haaks op de Midstraat. En wat je nu ziet is dat de auto's gewoon in dezelfde richting van de Midstraat staan, maar het parkeerterrein is hier aan deze kant vergroot. En ook op de Merk is het al parkeerplakken omheen gaan. Alle keer maar als doel om meer mensen naar de winkels te helpen. De vraag is zelfs of het werkt. Ja, dat is, kijk, het is nog niet zo lang klaar, dus dan merk je dat niet zoveel. Maar je merkt wel dat er meer gebruik gemaakt wordt van deze faciliteiten die door de gemeente en provincie zijn gerealiseerd. En daar zijn wij als winkeliers wel heel erg blij mee.